Vandaag bij mij aan tafel een van Nederlands beste strafpleiters, Gerard Spong. Hij staat niet alleen in de rechtszaal, maar tegenwoordig ook in het theater. De vrouw die u ongetwijfeld kent als Tante Lien, Wieteke van Dort, is hier. Over haar leven en dat van de familie van Dort verscheen een biografie. En Maya Meijer zit aan tafel. Zij is de drijvende kracht achter de metamorfose van Paleis Soestdijk. U kijkt naar Frits. Dag dames en heren, fijn dat u weer kijkt naar de wekelijkse talkshow van Omroep West over kunst en cultuur, ondernemen, politiek, entertainment en sport. Kortom, welkom bij Frits. De carrière van mijn eerste gast is lang. Als actrice en zangeres was ze te zien in menig televisieserie en theaterproductie. Onlangs verscheen een nieuw boek over haar familiegeschiedenis. Kind van twee culturen. En die twee culturen die zitten haar letterlijk in het bloed. We kennen haar immers als de Nederlandse Indische Tante Lien. Tante, hebben Willem en u ook wel eens iets met elkaar gehad? Zie, Willem en ik? Hij had mijn zoon kunnen zijn, Sakurang Adjar, weet je. Maar wat ziet hij er toch jong uit. Ja, hè? Ja. Fantastisch, ja, ja, laat maar. En weet je, lui, hij is jonger dan u denkt. Al, tante, ik krijg al genoeg van mail, ja. Ah, weet je, toen hij 21 was, zag hij eruit als een kleine katjong van 9, ja, weet je? Ja, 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 ja. En ik had al 3 jaar mijn rijbewijs en ik mocht alleen nog maar naar films van alle leeftijden. Nou, goed. Nou, ik ga nu alleen nog maar naar films van alle leeftijden. Al die ellende en seks. Loh, tante, ik dacht dat u alleen maar de ellende uit de weg ging. Ja. Ja. Saar. Wieteke van Dort, welkom. Dit is zo herkenbaar. Ja, en het gaat maar door, tante Lien. Ik doe het 2 keer in een week, ja. Ja, nog steeds, hè? Ja, nog steeds. Ja. En het is ook het enige om te doen. En tante Lien verandert ook telkens. Ze krijgt weer andere teksten. Ik zit nu in een nieuwe productie. Hij heet Ricky Risolles. Een groot talent, vind ik. En morgen heb ik... En dan ben je daar ook weer tante Lien? Ben ik ook weer tante Lien. Ja. En ik zit dus als bijrol. En zoals hier, hè, met Willem Nijholt? Ja. Hoe lang moet dat geleden zijn? Dat is 1978 of 79, ja. Zo. Ja. En nee. Nog steeds zo populair? Ja, en op de Haagse Tong Tong Fair altijd natuurlijk. Uiteraard. Uiteraard. Ja. Mijn tweede gast wordt wel de nieuwe koningin van Paleis Soestdijk genoemd. Vorig jaar kocht deze projectontwikkelaar uit Wassenaar het landgoed om er weer een openbaar gebouw van te maken. Dat gaat haar zeker lukken, want al eerder wisten verlaten panden en leegstaande landgoederen een nieuw leven in te blazen. Maya Meijer, welkom. Leuk om hier te zijn. Ja. Vertel eens even, wat is je drijfveer om dat te doen? Om gebouwen op te kopen, landgoederen en dan zo metamorfose te creëren? Ja, dat heeft denk ik ook te maken, je zegt wel projectontwikkelaar uit Wassenaar, maar ik ben eigenlijk kunsthistorica. En dus dat is toch net een beetje anders. Ja. En het is toch wel anders, nee. Maar ja, wij hebben bijvoorbeeld bij de Westgasfabriek, dat was een volkomen verlaten, desolaat gebied, waar niks meer werd gedaan, want er werd aardgas gevonden in 1965. Dus er was al 30 jaar lag dat daar en niemand wist wat ze ermee moesten doen. Ja. En Amsterdam-West, die staatsliedenbuurt, was toen de ergste buurt van Amsterdam. Ja. Dus dat was. En toen hebben we dat gekocht, ook op verzoek van de gemeente, om er iets van te maken. Ja. En dat is natuurlijk een enorme uitdaging en ook heel interessant. Maar nu is het populairste evenement van Amsterdam. Nou ja, en ook maatschappelijk, die buurt is helemaal, is veel beter geworden. Ja. Het werkt ook echt wel, weet je. Het is voor iedereen, oud tot jong. Dus ja, wij vinden dat geweldig om te doen. Ja, en wij is dan jij en je man Tom. Ja, en een bedrijf ook wel natuurlijk. Ja. Okay. Ja, nee, toch ook, ja. En dan mijn derde gast. Door middel van een collegevoorstelling geeft hij een uniek kijkje in zijn advocatenbestaan. Want als een van de Nederlands beste strafrechtadvocaten heeft hij genoeg verhalen om te delen. Toch, Gerard Spong? Zeker, en die deel ik gedeeltelijk ook op het podium nu. Ja, ja. Welkom ook. Inmiddels heb je een aantal van die theatercolleges achter de rug, hè? Ja. Bevalt het? Ja, ik moet wel zeggen dat ik ervan geniet. Ik heb er nu ongeveer 10 voorstellingen achter de rug. Elke voorstelling is soms een heel klein beetje anders dan de andere vanwege het publiek. Je hebt soms een iets ander contact met het publiek. Te meer ook
omdat ik in het theatercollege betrek ik het publiek bij sommige dilemma's die ik gewoon op tafel leg. En dan vraag ik aan het publiek wat ze ervan vinden. En kan je, weet je al van, nou, daar denken ze er anders over dan elders? Als je zegt van het contact is toch steeds weer iets anders? Nou, het is een beetje moeilijk te voorspellen, vind ik. Ik had een, laat me het zo zeggen, ik trad de afgelopen keer in Barendrecht op. Er was een heel enthousiast publiek. En in Apeldoorn was het wat stijver. Oh. Maar niet vervelend stijf, maar nee. Dat was een wat ingehoudener publiek. Die durven wat minder. Ja, ik weet niet of het met durven te maken heeft, maar ja, het was gewoon anders. En dat merk je dan op het moment dat je op het podium staat, na 10 minuten tekst, merk je dat. Ja. En dan denk je van, hola. Hoe gaan we hier verder mee om? Kan je daar dan op inspelen? Pas ja, je dan natuurlijk iets aan? Kan je daarop inspelen. Dan pas je erop aan en gooi je er een grap tegenaan. En als die niet werkt, gooi je er nog een grap tegenaan. Om te kijken van hoe krijg ik ze eigenlijk los. Ja, ja. Hoe ben je eigenlijk op het idee gekomen om het theater in te gaan? Ik ben net als bij een goed huwelijk gevraagd. Ja. En toen heb ik net als bij een goed huwelijk er even over nagedacht. Ja. En vervolgens ja gezegd. Ja. En door wie ben je dan gevraagd? Door Impact Entertainment, dat is een soort theaterbedrijf. En die kwamen gewoon met dat... Maar die hadden voor jou bedacht van die hadden verhalen, wel bedacht die dat ervaring. Het wel goed zou zijn om zo'n voorstelling te geven. Ja. En ja, toen heb ik natuurlijk wel even over moeten nadenken. Niet zozeer omdat ik om tekst verlegen zit of zo. Want ik geef best wel regelmatig colleges en lezingen. Maar ik ben geboekt voor 60 theaters. Ja. En ja, dat legt dus een behoorlijk beslag op je tijd. Ja. Ja, ook dat, want je bent natuurlijk gewoon nog advocaat. Ik blijf functioneren als advocaat. Dat is al druk zat. En als er dan ook nog 60 theaters bij komen, dan is mijn agenda wel tamelijk gevuld. Ja, nee, dat begrijp ik. En dan word je daarvoor gevraagd. En hoe begin je dan? Want hoe weet je dan, wat voor show wordt dat dan? Hoe ga ik dat doen? Nou, ik ben gewoon begonnen met de tekst te schrijven. En dat werd natuurlijk een lel van een tekst. En toen kreeg ik een regisseur, Geert Lageveen, een hele goede regisseur. En die is er met een mes doorheen gegaan. Killing your darlings noemen we dat. Ja, precies. Ja. En dan ga je schaven aan die tekst. En op een gegeven moment moet die tekst ook aangevuld worden met beeldmateriaal, want dat gebruik ik ook. Ja. Plaatjes, beelden, geluid. Er komt wat muziek bij kijken. En ja, dan ga je een beetje mixen. Ja. En zo ontstaat het. En ik kan nu vertellen dat vandaag heb ik nog een laatste zinnetje veranderd. Ja. Er zijn inmiddels 35 verschillende tekstversies over de tafel. Oké, okay. Zo. Dat is wel snel. We hebben ook foto's van hoe dat er dan uitziet. Als jij op het podium zit, waar je dan... je zit in een hele grote stoel. Ja. Met allemaal boeken om je heen. Ja. En dan? Nou, dan vertel ik daar op die plek, de Chesterfield. Dat is eigenlijk een plek op het podium waar ik wat meer persoonlijke aspecten van mijn advocatenbestaan behandel. Ja. Er is een heel parcours uitgestippeld door mijn regisseur op dat podium. Van bij deze tekst moet je daar staan en daar zitten enzovoort enzovoort. En hier ben ik omringd door boeken. Ik vertel ook in het college dat boeken kopen en literatuur kopen, dat eigenlijk mijn geheim van mijn advocatenbestaan is. Oh, want hoe zit dat dan? Nou ja, ik leg ze uit dat ik per jaar ongeveer voor 25.000 euro per jaar aan boeken en licenties en literatuur besteed. En ik heb altijd als motto, ieder boek betaalt zich ooit wel eens uit. Ja. En ja, je moet ze alleen wel kopen en lezen. Maar daarna geef je ze ook weer weg? Of heb je al die boeken nog? Ik heb al die boeken. Hoe woon jij? Nou ja, ik heb een redelijke bibliotheek op kantoor. Ja. Trouwens, zou het iets voor jullie zijn, zo'n voorstelling van Gerard waar hij vertelt over? Oh, dat lijkt me enig. Maar is het echt, en het is dus ook wel entertainment, niet zoals een college. Mensen mogen ook wel een beetje lachen of zich amuseren. Het is zo opgezet dat iedere leek kan het begrijpen. Kan een leuke avond hebben. Kan een leuke avond. Per slot van rekening sta ik in het theater. En theater is mensen vermaken. Een beetje wel. Ja.
Ja. Ja. Je moet de mensen best wel een leuke avond geven. Nee, dat bedoel ik. Ja. Moet niet te serieus maar hoe doe je dat dan? Nou, het is wel serieus, maar ze moeten ook af en toe een beetje kunnen lachen. Ja. Ja. Dus er moet best wel humor in zitten, voor zover dat mogelijk is. En je moet ze toch wel een beetje kunnen pakken. Ze moeten echt het gevoel hebben als ze naar huis gaan van... goh, ik heb wel wat opgestoken op een leuke manier. Mm-hmm. Ja. En zit er iets persoonlijks nog in? Dat je zegt van je eigen leven behalve je werk? Ja, toevallig. Of je hondje of geen hondje? Mijn hondje heeft sinds kort... ik heb daar even een paar try-outs overheen moeten laten gaan. Maar mijn hondje komt in na de pauze, in het tweede deel... Komt hij zelf even op het podium? Oh, zie je? Ja, dat dacht ik wel. Leuk. Open doekje. Ik krijg een applaus. En dan moet ik een verhaaltje eromheen vertellen om dat hondje. En dat leg ik bijvoorbeeld uit. Ik zeg, in het strafrecht heb je speurhonden. Ja. En dan heb je lijkenhonden, explosieve honden, drugshonden. Ik zeg, en mijn hondje is getraind in het ruiken van criminelen. Kijk. Zeg, en hij gromt op dit moment niet, dus het zit wel snor. Er zit geen handel. Maar het gaat heel goed, hè? Ik geloof dat je hebt gemiddeld 300 bezoekers. Om en nabij 300 avond, per in theaters die normaal gesproken nog niet de helft hebben. Dus dat gaat echt heel goed. Dat gaat echt heel goed. Wie komen daar dan? Vooral rechterstudenten? Nee, jong en oud. Ik zie er inderdaad veel jongens, jong publiek. Ja. En dan blijf ik uit de e-mails die ik later krijg... zijn er dan mensen die zeggen... ik ben extra geënthousiasmeerd om rechten te gaan studeren. Oh, leuk. Ja. Okay. Maar er zit ook wat ouder publiek... en er zitten soms ook nog wel wat ex-cliënten in. Is dat zo? En die kijken dan even of jij hun case wel goed behandelt? Ja, zoiets. Dat weet ik niet. Maar ik heb er wel een paar gespot, ja. Leuk. Ja. En je bent natuurlijk niet de allereerste niet-acteur of niet-artiest die het theater ingaat. Maar ik kan me voorstellen dat dat toch wel spannend is. Want die rechtszaal zal af en toe een theater zijn. Maar ja, daar zit je niet ter vermaak. Soms wel. Soms ook wel. Nee, in het algemeen natuurlijk niet. Maar je moet soms ook in een echt pleidooi bij de rechtbank... moet je natuurlijk ook wel eens een keertje een beetje een dot humor er tussenin kunnen gooien. En je tekst goed kennen. Maar het is wel iets anders, ja. En je zei net, het publiek moet ook een beetje weggaan met het idee van... hé, ik heb hier iets van opgestoken. Ja. En ze mogen je ook vragen stellen. Ze mogen ook vragen stellen, zowel tijdens de voorstelling... dan confronteer ik ze met een paar dilemma's in het vak. Bijvoorbeeld dilemma's op het gebied van mijn geheimhoudingsplicht. Ja. Maar na de voorstelling ruim ik ongeveer een kwartier, 20 minuten in... voor mensen die mij gewoon vragen kunnen stellen. Dan ontstaat er een... vraag- en antwoord spellen. En waar gaan dan de meeste van die vragen over? Een paar vragen komen steeds terug. Eén vraag is bijvoorbeeld wie ik absoluut niet zou verdedigen, wie ik zou weigeren om te verdedigen. Volgens mij weet ik dat wel. Dat ken je wel, Boutersen. Boutersen weiger toch? Ik. Ja. En voor de rest weiger ik niemand behalve wanneer ze niet goed betalen. En dat is een heel ander hoofdstuk natuurlijk. Wat ook heel regelmatig voorbij komt, is hoe ik tegen juryrechtspraak aankijk. Oh ja. En wat ook regelmatig voorbij komt, is of ik 's nachts wakker lig. Oh, ja. Dat vind ik een goede, gekke, leuke vraag. Ja. Die mensen maken zich zorgen dan? Nou ja, de geëikte vraag is van, ligt u wakker van als u... vandaag met een vlammend pleidooi een moordenaar hebt vrijgekregen... die twee weken later iemand vervolgens om zeep helpt. Ja. Oh ja, fantastisch. En dan is je antwoord? Nee. Nee. Ik lig niet wakker van. Dan kan je niet dat werk want doen. Want anders blijf ik mijn hele leven slapen. Wakker, Maar die voorbereidingen, dat moet zo'n klus zijn voor dat theaterstuk... Ik ben gevraagd voor een preek van de leek met muziek. Ja. En dat alleen al, dat is dus vrij simpel. Hè? Dat is één middag in de Amsterdamse kerk. Nee, in een kerk in Barend. Oh, in Barend. Want ik ben ook eens een keer gevraagd voor preek van de leek. En toen had ik iets gemaakt dat was een beetje antichristelijk. En toen zei de pastoor op een gegeven moment, blijf toch maar liever weg. Oh, ja, maar ik heb een dominee. Dus misschien al dat werk voor niks.
Nou ja, niks was inderdaad. Nee, maar die, dat is dus een enorme klus, zo'n theatervoorstelling. Ja, zeker, want jij hebt natuurlijk zoveel zaken gehad. En dan, je hebt natuurlijk zoveel zaken gedaan in je carrière, dat ik me kan voorstellen dat het ook nog moeilijk is om selectie om te kiezen. Ja. Klopt, dat is heel moeilijk. Dat is ook moeilijk. En ik had er ook veel te veel gekozen. Vandaar dat Geer, de regisseur, die heeft de helft weggeschrapt. Ja. Maar er is op één zaak na, noem ik geen, laten we zeggen, herkenbare details. In die zin dat mensen zich erin kunnen herkennen. Dus ik noem geen namen op één na. En, wie is die ene dan? De ene is een van mijn allereerste zaken van een beweerdelijke Palestijnse terroriste. Die werd verdacht van een vliegtuigkaping van een Air France toestel. En die kreeg ik als een. Ik was nog een jong broekie toen ik haar te verdedigen kreeg. En zij zou hebben gezegd. Ze zou een leidende rol hebben gespeeld tijdens die kaping. En dat zou zijn gebleken uit haar tekst: Ladies and gentlemen, I am your new captain. Follow my orders and nothing will happen to you. Oh. Dat is toch wel weer opmerkelijk. Je zegt trouwens, toen was ik een heel jong broekje. Hoe lang kan je hier nog mee doorgaan? Totdat ik er dood bij neerval. Ja. Ja. Of terug naar Oostgeest? Ook, al het een sluit het ander niet uit. Ja, want je bent deels opgegroeid in Oostgeest, hè? Ik ben deels opgegroeid in Oostgeest, in de Nassaulaan in Oostgeest. Mijn zus woont op dit moment nog steeds in Oostgeest en ik kom daar nog steeds regelmatig. Ja. En het is een heerlijke plaat, moet ik heel eerlijk zeggen. Ik heb wel eens even getwijfeld op een gegeven moment of ik niet liever in Warmond zou wonen. Ja. Want Warmond vind ik ook een heel leuke plaats. En het voordeel van Warmond is dat er veel water is. Ja. En ik ben dol op water. Maar nee, Oostgeest, daar heb ik mijn jeugd gedeeltelijk doorgebracht. Oostgeest, dat is een prachtig dorp, zeg ik. Maar ik ga nu een brugje slaan. Er staat geen Paleis Soestdijk. Nee, zeker niet. Nee. En dat staat. Niet dat ik weet. Nee. Maar wel het kasteel van Poelgeest. Ja, dat wel het kasteel van Poelgeest, dat is waar. Ja, ja, absoluut. Iets kleiner, maar misschien nog wel ouder ook. Maar dat maakt niet uit. Ik zei het al, een van je laatste veroveringen, Paleis Soestdijk. Wat ga je ermee doen? Nou, we hebben daar natuurlijk best lang over gedacht. Hè? Er is op een gegeven moment een tender, dat is dus een wedstrijd uitgeschreven. Wie geïnteresseerd was in Paleis Soestdijk en volgens bepaalde voorwaarden kon hij dan zijn plan inleveren. We hebben best wel gedacht, zullen we dat doen? Het is wel heel groot, hè? Want het is niet alleen Paleis Soestdijk. Het is nog 25 gebouwen daaromheen en 180 hectare. Dus het is, en je bent aan strenge regels gebonden natuurlijk. Maar uiteindelijk hebben we toch maar de sprong gewaagd. En toen bleken we dus van de 120 bij de laatste drie te horen. Ja. Toen moesten we iedere vier maanden ons hele verhaal vertellen aan een commissie van het Rijk. Nou ja, waarom en hoe en de financiën en het plan. Dus, en toen uiteindelijk hebben we gewonnen. En het idee is om daar, het is natuurlijk echt wel de meeste, zeker iedereen die hier zit, kent natuurlijk Paleis Soestdijk, een beetje een magische plek in het midden van Nederland. Ja. Dus ze willen het verhaal van het Koninkrijk daar blijven vertellen. Kijk, we hebben het hier. De... Nee, ik, daar. Oh ja. Ja. Dit is een animatie, hè? Ja. En daar rechts in de hoek zien we nu het paleis. En je zegt van, ja, het is nog veel meer. Het is heel groot. Het is 180 hectare. En aan de overkant van de Amsterdamse Straatweg, die alleen maar zo breed gemaakt is omdat Bernard daar met zijn Ferrari wilde rijden. En dat is nu nog steeds een heel klein stukje, enorme racebaan. Ja, en die vijver ligt erachter. Ja, het is allemaal heel prachtig natuurlijk. Ja. Het is heel mooi. Maar het was een renaissance tuin. Het is sinds 1850 een zoggertuin. Ook heel mooi. Het wordt dus een verhaal, want het middenstuk is uit 1650. Het is gebouwd door burgemeester De Graaf uit Amsterdam als een soort buitenhuis. Daar mag je helemaal niks aan doen, binnen en buiten niet. Er zitten ook nog kamers, zitten daarna kamers in, ook van Willem II en van Wilhelmina, Emma, Anna Paulowna. Dus dat oude stuk willen we eigenlijk voor iedereen het verhaal van het koninkrijk, dus niet van de koninklijke familie. Ja, want iedereen komt er eigenlijk alleen maar naar de spannende verhalen van Bernard. Maar die gaan we niet meer vertellen. Het wordt gewoon het koninkrijkverhaal. En we willen daar laten zien waar Nederland goed in is. Het allerbeste op het gebied van water, energie, voedsel en gezondheid. Dus heel innovatief. Ja, innovatief. Maar ook gewoon de beste dingen die we
die we maken als ons land. We zijn bijvoorbeeld heel goed, ik noem maar wat, in zaadveredeling, waarmee je veel meer voedsel kan creëren voor de wereld. Wageningen. Ja, er zijn een heleboel. Die water, die man die de zeeën, weet je, schoonmaakt. Ja. Er komen spannende dingen waar dus die bedrijven zich kunnen laten zien, waar jeugd kan komen kijken of er ook misschien werk te vinden is in die sectoren. We willen ook mensen die nieuwe dingen uitvinden op weg helpen. Hey, maar dat ga je allemaal laten zien. En gaf dat dan ook de doorslag? Was jullie plan daarin? Nou, ik denk daarin dat ze dat... en misschien ook wel onze redelijk goede naam. Omdat we natuurlijk die Westgasfabriek gedaan hadden. Ik denk dat dat ook wel hielp. En daarvoor natuurlijk ook al heel veel, eigenlijk wel in heel Europa. Dus ik denk dat dat ook hielp. Maar ook gewoon wel het plan. En of het haalbaar was. En hielp het ook dat prinses Beatrix jou kent? Want dat stond namelijk in een interview van Rijksbouwmeester Floris Alkemade. Nou, de Volkskrant. Ja, kent. Maar niet dat we dan zeggen hallo, hallo. Maar ik heb mijn jaren maar de directeur van leuk, de beeldententoonstelling geweest. En daar kwam ze natuurlijk ieder jaar openen. Ja, dus zo'n beetje. Ja. En ik heb inderdaad nog... zien, maar het is nou niet... Nou ja, zij is daar opgegroeid, toch? Ik kan me voorstellen dat zij het... Ja, maar die kleinkinderen hebben er veel leukere herinneringen aan, hoor. Ja. Die kleinkinderen hebben het daar allemaal heel leuk gehad. En zij denk ik ook wel, maar het is niet haar meest geliefde plek. Okay. Dus er was ook absoluut geen enkele dwang om daar iets te doen met het Koninklijk Huis. Snap je, we hadden er ook, hadden we misschien niet gewonnen, noem eens iets, een ballonnenfabriek kunnen doen of zo. Nee, dat kon niet. Maar snap je wat ik bedoel? Ja, mensen kennen het natuurlijk. Maar het toch moest ook wel voor alle Nederlanders open zijn. Ja, maar mensen kennen het natuurlijk ook als het paleis van toen nog koningin Juliana en de defilees. Ja, heel veel mensen wel. Maar die generatie die begint natuurlijk toch, die worden wel steeds ouder. Dus we kijken ook wel naar de toekomst natuurlijk. Okay. Maar ik kan me voorstellen, ik bedoel, je stopt er 31 miljoen euro in. Dat je dan denkt van, als dat een aantrekkende kracht heeft, dan moeten we daar misschien ook iets mee doen. Nee, maar er zit wel, ik moet wel even heel eerlijk zijn, bij iedereen zat er ook, er zit een marechaussee-kazerne naast, hè? Een stuk verder werkte 120 heel veel marechaussees. En die zijn allemaal weg, want er is natuurlijk niks meer te beveiligen. En op dat gebied mag je woningen ontwikkelen. En die moeten wel allemaal passen in het bestemmingsplan en in het hele verhaal. Maar daardoor heb je een soort drager waarop je gewoon wat leuks voor de mensen kan doen. Want anders kon dat natuurlijk nooit. Snap je? Zijn jullie al geweest of wachten jullie tot het Ik ga ze uitnodigen natuurlijk. Nee, we wachten op een uitnodiging. Ja. Maar ik ben wel nieuwsgierig. Wordt er dus ook een stukje geschiedenis? Ja, dat willen we doen. Het Koninkrijk vanaf Willem II. Want dat is wel leuk. Ja. Want het leuke is, je hebt dus... Die naald staat daar, hè, aan de overkant. Je hebt zo'n hele zichtlijn door het paleis. Dan zie je die naald staan van Waterloo. En ja, het is heel leuk om te zien. Ook die kamer, alle kanonnen van Willem II. Ja, het is best wel interessant. En wat ook, vind ik, eigenlijk heel bijzonder is... als je ziet hoe ontzettend bescheiden de Juliana en Bernhard daar woonden. Ja. Zij hebben dus gewoon een soort... Ze noemden dat de bungalow... Ze hebben dus een bungalow gebouwd in een vleugel. Ja. Met bruin zilkasten. Ik heb ook wel begrepen dat sommige mensen vonden het een beetje tegenvallen. Dachten ze, Nee, zij waren gewoon echt zo, zoals de mensen, denk ik, vlak na de oorlog, een normale familie. Er is absoluut niets luxe niet stukken in het kleed waar de honden geplast hadden. Hebben wij thuis ook soms. Dus het was eigenlijk... Woon je in zo'n paleis? Ja, zuinig. Dat is echt Hollands. Vind ik ook wel, het heeft wel iets leuks om te zien, moet ik zeggen. Ja. Nou, die Ferrari van Bernhard. Maar dat was niet het huis. Die was iets minder zuinig. Die was iets minder zuinig, dat klopt. Wij gaan naar onze Tom, onze vlogger. Want deze week had hij een wel hele bijzondere ontmoeting... In Noordwijk. Hij sprak met de dochter van de bekendste Nederlandse verzetstrijder uit de Tweede Wereldoorlog. En dan heb ik het natuurlijk over de soldaat van Oranje. En zij was in Nederland om het 8-jarig bestaan van de musical bij te wonen. Ik zit hier in het prachtige Hotels van Oranje naast Karne Hazelhoff, dochter van Erik Hazelhoff, beter bekend als de soldaat van Oranje. Afgelopen dinsdag bestond de gelijknamige musical 8 jaar en natuurlijk was Karna hierbij. Karna, how was this celebration for you? Well, it's always exciting and I find it entertaining and joyous and a beautiful event to go to. Before we start the interview, you said you were many times before to the show. Yes.
Does it every time surprise you? Yes, it does. It's I always see something different. And I have different emotions, and it touches me in different ways, all the time. It's an experience. It's not musical. Mm-hmm. It's very much of an experience. I think it's I've been so many times, and I'm never bored. Never bored. You said experience. Your dad was a person full of life. Mm-hmm. Would he love this concept, this crazy musical concept? Yeah, and well, he agreed to it originally in 2004. So he agreed to do it. Unfortunately, he never saw it play, but he thought, yeah, okay, why not? Which is the way he was. He was took risks. The story is such alive. Mm-hmm. What do you think in nowadays the story about Soldaat van Oranje is fit in our normal lives? Yes, it's about the choices that you make and about what's important and not hesitating and doing the right thing. Mm-hmm. So for today, we are in a lot of turmoil in the world, and I think it's good for people to say, you know, what would I do in this situation? And do the right thing. Don't hesitate. Don't hesitate in life. Oh, go for it. Beautiful. Yeah, to be honest, I've not seen it yet. A shame. Oh. Sorry. Oh, sorry. But why should I have to go? Again, the experience. Yes. It's history. It's history. It will, I think it teaches everybody something different. Mm-hmm. Maybe about their family. The generations that go see it now. It's been playing 8 years. So there's people who are just turning 13 or 14 that can go see it, and there's a lot of education along with it. So I really recommend everybody go see it. Ja, en dat is zeker waar. Het valt aan te raden om daar naartoe te gaan als je in die afgelopen 8 jaar nog niet naar de musical Soldaat van Oranje bent geweest. Wieteke. Ja, Frits. We kennen je natuurlijk als de wat deftige dame uit De Stratenmaker op Zeeshow. Ja. Want dat is mijn jeugd. Ja, en dan liet ik mooi windjes, dat deed aardstaartjes, achter mijn rug zo. Ja. En zei ik, oeh, wat een exquise geur. Ja, precies. En natuurlijk als de legendarische Tante Lien. Ja. En over jou en jouw familiegeschiedenis uit Nederlands-Indië is nu een boek verschenen. Wat is het eerste waar je aan denkt als jij het hebt over jouw Indië? Ja, een hele rijke jeugd en een hele leuke familie. En ik weet welke foto je wil laten zien. Dat is een soort oertante Lien. Ja. Want er zijn ook wel eens mensen die die is gewoon Hollander, hoor. Gewoon Hollandse, zei. Ze doet maar zo, weet je wel. Terwijl ik ben daar geboren en mijn hele familie is daar groot geworden. Ja. Nou, dit zijn jouw ouders, hè? Kijk, dit nou. Dit is Tante Lien. Dat is oma Suus. En daar zit gewoon Tante Lien al in. Ja. En je zegt, dat is oma Suus? Ja, maar ik ken haar niet persoonlijk. Dat is echt van voor mijn tijd. Ze zit daar op het platje, zoals dat heet, bij zo'n oud-Indisch huis. Maar in Sarongkabaya. In een pitritstoel. Ja, ja, precies. Maar hier is... Zij stond model voor Tante Lien. Nee, Tante Lien is verzonnen. Kijk, Willem Nijholt en ik, als we ons verveelden bij Oebelen, dan gingen we al... Toen zo lang al, ja, deze, hè. En dan gingen we al zo praten. Dus dat zat er altijd in. En bij De Stratenmaker heb ik gevraagd... Toen moest ik een vrouwtje spelen wat het heel koud had. En toen zei ik, mag dat met een Indisch accent? En dat mocht. En zo is Tante Lien... Ontstaan. Geboren. Ja, ja, ja. Want je zegt... het bestaat er al heel lang en misschien dat de jongste generatie Tante Lien wat minder goed kent. Als je hun zou moeten uitleggen wie Tante Lien is? Tante Lien is dus een familielid van jullie. En die je misschien zelf niet kent. Maar wij komen natuurlijk... Die landen zijn 400 jaar verbonden geweest. Er zijn een heleboel mensen hier in Nederland, zou ik tegen de jonge luidjes zeggen. Die daar vandaan komen. En die praten dan een beetje zo. Ja. En iedereen heeft in zijn kennissenkring wel iemand die zo praat. Een meneertje of een mevrouw. Ah, doe lekker zijn glaasje wijn bij Frits, ja. Heerlijk hier. Met deftige mensen praat ik hier zo. Nou, en ik heb dat vroeger altijd nagedaan. Dan hoorde ik mijn oma iets vertellen over een ketting. Dus niet een ketting, maar een ketting. Nou, en bij mij hebben ze het op toneelschool eruit geramd. Ja. Het is buik, dak. En niet buik, dak,
deurboom, weet je wel. Ja, ja. Dus dat moest je helemaal... En vooral Den Haag heeft natuurlijk een enorme... Ja, Den Haag is een Indische stad. Ja. En dat was ook mijn eerste lied, Arm Den Haag. Dat heeft Willem Wilming geschreven met muziek van Harry Bannek. En ze zijn naar de Passermalm gegaan. Dat was toen nog in de Houtrusthallen. Ja. En toen is dat mooie lied ontstaan. En dat mocht ik toen op een cd zetten. Plaat was het eerst. En daarna zijn alle andere platen gekomen. Ja. En nu dus dit boek, ja, geschreven door Hans Visser. Wilde jij ook graag dat dat boek er kwam eigenlijk? Ja, want ik wiste telkens een herinnering uit mijn geheugen hoe mijn vader is omgekomen in de Bresciab-tijd. Dat was vlak na de oorlog met Japan, kreeg je de Vrijheidsoorlog. Martelen, wandaden. Ik bedoel, er zijn nu zo van die geluiden dat de Nederlandse soldaten zich zo misdragen hebben. Nou, die Indonesiërs konden er ook wat van. Daar werd wat... Iemand werd doodgemaakt met bamboe, spietsen in de vagina van de vrouw. Oh, borsten afgesneden. Allemaal eng. En het waren niet de Hollanders die dat deden. Maar mijn moeder die zei altijd, je hoeft de Japanners niet te haten. Je hoeft de Indonesiërs niet te haten. Ook al hebben ze je vader doodgemaakt. Dat was oorlog. En ik vind nu dat de tendens een beetje raar aan het worden is. Ja, en dat is die tendens van we gaan met de ogen van nu en de oordelen van nu gaan we naar toen kijken. Ja, dat vind ik raar. Ja. En ik vind het verder prima dat die weduwe in Rawagede, dat die geld krijgen. Maar dan zeg ik ook, er zitten daar voormalig Nederlands onderdanen in Indonesië. En die hebben niets. En er is een stichting Hulp aan Landgenoten in Indonesië. En die geeft elke maand heel weinig geld voor medicijnen en zo. Snap je het? Het is een beetje scheef. En er is niet alles over bekend wat bekendgemaakt zou moeten worden. Ja. Ja. Maar ja, maar neem niet weg. Ik ben dolblij met het boek. Want die Hans Visser heeft alles zo mooi ingebed in de tijd. In de politiek. Is hij nog achter dingen gekomen die jij niet wist? Ja, een heleboel dingen. En er is tegenwoordig een website, dat heet Delver, met PH. En dan kan je dus oude kranten van vroeger opvragen. En dan staat er opeens herbegrafenis van mijn vader. Ander stuk dat mijn moeder hertrouwt met een nieuwe meneer, een nieuwe vader. Dus dat is natuurlijk enig. En hij kent ook Indonesische schrijvers en schrijfsters. En er staan ook fragmenten van. Want hij moest natuurlijk ook... Put uit Daum en uit andere schrijvers. Want hoe was dat toen mijn familie daar in 18 zoveel kwam? Uit Muiden. Louis Elkan van Dort. Nee, hij heette Levi Elkan van Dort. En die naam Levi beviel hem niet. Die Joodse naam heeft hij zich Louis genoemd. Oké. Okay. En ik heet ook Louise Wies. Ah, dus dan heb je weer een duidelijke verband. Dat was toen de familie er naartoe ging. Toen jij terugkwam in... of terugkwam, 57, ja. Was je 14? Ja. En eigenlijk zou je alleen maar op vakantie komen. Op vakantie en toen... We zouden een half jaar in Holland blijven. En in die tijd werd Indonesië genationaliseerd door president Sukarno. En we waren alles kwijt. Fabriek, huizen, auto's, alles weg. Ja. Maar dat is het knappe van al die Indische Nederlanders... dat die zijn niet bij de pakken neer gaan zitten. Mijn vader en moeder waren een week lang in de put. En toen zeiden ze, we zijn gezond, we hebben elkaar nog, we beginnen gewoon opnieuw. Ja. En dan begonnen ze een makelaardij in Den Haag. Rijgman en Rommelaar. Maar vandaar wel de titel van het boek, ook kind van twee culturen. Ja, dat blijft in je. En we zijn al 26 keer terug geweest naar Indonesië, mijn man Theo en ik. En we zijn dol op Indonesië. Ja, maar je hebt nooit het idee gehad van... we gaan ons weer in Indonesië vestigen. Nee, je houdt van Den Haag. Ik hou ontzettend van Den Haag. En jij hebt dat lied ook meegezongen, hè? Den Haag, mijn stad, op nummer 1. En ook al moet ik morgen ergens anders heen, dan ga ik als een speer terug. Ik krijg al heimwee bij de Horenbrug. Mijn bakkie in de koffietent, waar zelfs Willem-Alexander Haagse Harry kent. Never, nooit alleen, Den Haag op één. Hij kent het zo goed. Ja, heel goed. Hebben we niet afgesproken? Nee. Heel goed. Gerard, herken jij dat, kind van twee culturen? Want jij... heb dat natuurlijk ook alleen dan met Suriname. Ja, sterker nog, in mijn voorstelling noem ik het ook. Ik ben van twee culturen. Aha, ja. Met zoveel woorden, letterlijk zeg ik dat. En ik verbind daaraan dat ik dat ik in twee culturen ben opgegroeid, dat ik een zekere lotsverbondenheid met beide landen voel. Ja.
En ik vind ook, als je in twee culturen bent opgegroeid, dat zeg ik ook in de show, dat ik toch, denk ik, iets beter, nog scherper, die dagelijkse cultuurpessimistische discussies over integratie. Al het geleuter over integratie. Mm-hmm. Het is echt, je wordt er ziek van. En alle politici die hebben gewoon een bord voor hun kop, want we zijn al geïntegreerd, ja, tot op het bot. Maar niemand die het wil zien. Dus waar hebben we het nog over? Dus waar hebben we het over? Zo is het. Geklets van hier tot ginder. Zo is het. En, maar goed, je ziet ook wel dat er problemen zijn met nog weer opvolgende generaties die hier notabene gewoon geboren zijn. Het vervelende is dat geklets over dat pessimistische geklets over integratie. We zijn al lang 10 stations verder. Maar het heeft wel een xenofobe, bijna echt een xenofobe grondslag. Ja. Ja. En dat is wel het enge. En dat is eng. Dat is eng. Dat is eng. Maar twee culturen, het is een verrijking. Het is een verrijking. Ik bedoel, laten we zeggen, de gemiddelde Europeaan met één cultuur, die zoekt voortdurend op reis een andere cultuur op. Ja, dat is wel zo, dan wil je de juiste kennis maken. Ja. Weet ik nog één vraag? Je komt in een documentaire in december? Nee, morgen heb ik een generale van een toneelstuk. En dat is samen met Ricky Risolles, heet hij. Ja. Hij is een groot talent, een jonge Indische man. En die is heel grappig. En hij heeft een toneelstuk geschreven. En daar zit ik in als Tante Lien. Ja. En het is ontzettend leuk. Er zijn 3 voorstellingen, Zaltbommel. En waarschijnlijk wordt het daarna verkocht. Maar volgens mij is dat deze maand. En volgens mij zit je volgende maand op televisie in een documentaire. Dat weet ik zo gauw niet, want ik zit ook in... Scheveningscabaret? Scheveningscabaret? Oh ja, daar zit ik ook in. Oh, mijn hoofd loopt om. Ja, dat is ook heel erg leuk. Ja, ja. En dan zit ik ook nog in de Indiëmonologen voorstellingen. 6 voorstellingen. En dan ga ik volgend seizoen in 2019 ga ik ook in een komische thriller meespelen. Nou, met Trudy Labey en... We krijgen je gelukkig nog heel veel te zien. Ja. Ik ga toen naar de slotvraag. En die slotvraag die is elke week hetzelfde. En die is ook voor iedereen hetzelfde. Dat is namelijk, wat staat er bij jullie voor de aankomende week, de aankomende tijd, in de agenda, iets wat er niet uit mag? Iets waarvan je wil dat het sowieso doorgaat. Gerard. Woensdag moet ik bij de rechtbank in Haarlem moet ik een man verdedigen die ervan verdacht wordt dat hij 30.000 euro van zijn pleegdochter heeft gestolen, verduisterd of opgelicht. En donderdag moet ik bij het gerechtshof... Maar ben je dan niet bang dat je dan betaald wordt uit die 30.000 euro? Nou, dat zou best wel eens kunnen. Maar ik sluit dat niet uit. Nee. Maar ik heb het idee, gelet op de tijd waarin het gebeurd is, dat het allang weer verdampt is, dat geld. Uitgeven aan dus wasmachines en weet ik veel wat. Donderdag moet ik een man bijstaan die verdacht wordt van wederrechtelijke vrijheidsberoving en een overval op een rijke man. Ik heb volgende week 2 voorstellingen. 1 in Winschoten of all places. En geloof ik ook nog ergens anders, maar dat weet ik niet meer. Maar ik heb vrijdag en zaterdag die voorstellingen. Ja. En tussendoor moet ik ook nog met politici uit de Tweede Kamer debatteren op volgende week donderdagavond over de rechtsbijstand. Kijk, nou, dat is een gezellige week. Maar, drukke week. Maar ja, wat heb jij in huis? Even kijken. Ik heb ook wel een hele drukke week. Nee, maandag heb ik inderdaad een voorgesprek met een dominee en een pastoor over de preek van de leek. Met welke muziek en hoe en wat. En het hoeft dus niet christelijk, niet echt christelijk te zijn. Dan zijn we de hele dinsdag, of een heel stuk van de dinsdag bezig met een ander project dat we hebben, waar we een verhaal gaan vertellen over Endless Life. Dat begint in juni, dus een tentoonstelling, allerlei allernieuwste dingen, hoe mensen steeds langer kunnen leven. En dan is mijn man woensdagjarig. Ja? Die zit nu in Frankrijk, daar ga ik naartoe. En die heeft onze nieuwe hond bij zich. Een hele leuke jonge hond. Een Sharpei, maar hij is redelijk, gek. Gek klinkt niet aardig, maar er moet nog heel wat aan gebeuren. Maar hij is wel ontzettend lief. Nou, dus daar ben je voorlopig ook even braaf mee. Ja, ik ben voorlopig mee bezig. Ja, nee, absoluut. Pieterke. Nou, dus morgen generaal repetitie van dat stuk. Het heet Ja, dat is iets Indisch. En dan moet ik een paar andere dingen doen, onder andere naar de bejaardengym.
En dan heb ik weer in Rietveld Theater in Delft een middagvoorstelling. En op donderdag, of de 6e, en dan op de 8e ook weer een voorstelling in... Waar was dat nou? Dat weet ik niet meer precies. Nee. Ridderkerk? Nee, dat is er geweest. Nee, maar mijn hoofd loopt om. Een hele leuke week. Ja. Helemaal goed. Ik ga dinsdagavond in Nieuwsport de Amerikaanse verkiezingen volgen. Want het wordt weer heel erg spannend. Verkiezingen voor de Senaat en het Huis van Afgevaardigden. Belangrijke resultaten die gevolgen kunnen hebben voor Donald Trump, voor Europa. En ook voor Den Haag als internationale stad van vrede en recht. Ja. En ik ga volgende week met mijn goede vriend Edi Bruinogen naar de muziek van Star Wars in het World Forum. Daar hebben we het eerder over gehad, hier in dit programma. En ik ga naar het Rode Kruis Gala in het Koerhuis op Scheveningen. Kortom, ik heb ook een leuke week hoor. Ja, nee, ik heb ook een leuke week. Volgende week, dan ben ik weer hier, dan bij mij aan tafel. De koningin van de typetjes, Tineke Schouten. En Evita, oftewel musicalactrice Brigitte Heitzer. En de voorzitter van het bestuur van het Wienerbal in Noordwijk, Martin van Pernis. Dat volgende week. Deze uitzending kunt u terugzien op onze website. En u kunt ons de hele week volgen op Facebook, op Twitter, op Instagram en op YouTube. Heel graag tot volgende week. Dag. Dankjewel. Frits wordt elke week opgenomen in de studio van TV West. Wil je ook een aflevering bijwonen? Dat kan. Mail dan naar frits@omroepwest.nl of bel ons. En wie weet zit je eerste rang bij Frits.